Hoi allemaal, ik ben Chantal Klaassen, 45 jaar geleden geboren in Maastricht en woon nu hier in dit prachtige Herkenbos. Toen ze me 2 maanden geleden belden of ik met wil doen aan dit project, het passieverhaal, hoefde ik niet lang na te denken. De passion in het Limburgs met zoveel schone Limburgse muziek, daar kon je geen nee tegen zeggen. Een aantal jaar geleden ben ik in Bethlehem geweest. Daar mocht ik de geboorteplek van Jezus aanraken. Dan werd ze wel stil en achteraf besefte ze pas wie bijzonder dat was. In 2019 heb ik metgezongen in de Passion Concert in Ahoy, Rotterdam. Met Simone Kleinsma als Maria. Ook dat was heel bijzonder. Mijn hobby zingen begon pas echt in 2015. Inmiddels een passie waar ik sindsdien met op ontdekkingsreis ben gegaan. Ik ben een klassieke sopraan en ik zing in diverse projectkoren. Ook heb ik het voorrecht om met te zingen in het practicumkoor van het conservatorium, waar ik de kans kreeg me extra te ontwikkelen. 2 keer per week ga ik naar de Stedelijke Academie in Maaseik om mijn muziekkennis bij te spijkeren. Inmiddels heb ik al veel reisjes mogen maken op mijn ontdekkingstocht. Bijvoorbeeld samen met Pia Douwens, Ernst Daniel Smit en de 3 J's. Bij Opera Zuid in Maastricht mocht ik van de echte operawereld proeven in het operakoor met de producties A Quiet Place en die Zauberfleuten. Afgelopen jaar mocht ik ook nog meer doen aan de openluchtproductie van Rusalka. En soms, als ik dan nog tijd over heb, zing ik als reservedotje met de polkadots uit Remun. Samen met deze 3 fantastische dames komt de muziek samen met een lach en een traan. Maar nu, in het passieverhaal, vertolk ik de rol van Hanna en ben ik understudy van Maria. Hanna is een van de volgelingen van Jezus en beste vriendin van Maria. De komende periode ga ik knallen om deze 2 rollen onder de knie te krijgen. Kom er kijken, dan zijn we ons 2 juli in Nieuwstad. Ik zou het heel schoon vinden om u daar te zien.